Mijn naam is Casper, ik ben oprichter van Adisco Onderwijscentrum. Ik ben hier ook de vakdidacticus, dus ik hou me bezig met bedenken hoe je zo goed mogelijk die oude talen kunt doseren, zodat mensen makkelijker en op een leukere en doeltreffende manier kunnen oppikken. Adisco is een onderwijscentrum voor klassieke talen en culturen, waar mensen van alle leeftijden en achtergronden, ongeacht dus leeftijd of opleidingsniveau, Grieks en Latijn en andere klassieke talen kunnen leren. En naast de taalkursussen bieden we ook cultuurcursussen over allerhande onderwerpen in de vorm van lezingen, excursies en reizen. Ja, en inmiddels uitgegroeid tot een echt onderwijscentrum. Dus hier hebben we nu 6 lesruimtes van verschillende formaten. Het is behoorlijk allemaal uit de hand gelopen. In de zin, het is enorm uitgebreid ons aanbod en dingen die we hier doen en ondernemen. Ja. Ik ben Kirianne. Ik ben een van de 2 hoofddocenten bij Adisco. We hebben ook nog een heleboel andere docenten die gastlessen geven. En ik geef met name de lessen aan scholieren, dus examentrainingen en bijles en eigenlijk alles wat een scholier nodig kan hebben. Dus ook scholieren die bijvoorbeeld buiten het onderwijssysteem vallen en maar toch een examenpapiertje nodig hebben, die kunnen bij ons dan examentraining krijgen bijvoorbeeld. Onze aanpak is bijzonder te noemen en dat komt omdat meestal bij de klassieke talen het heel analytisch en abstract wordt aangeboden. Dus veel tijd van de les wordt besteed aan het uitleggen van grammatica. En wat we hier doen is, we vertellen verhalen tijdens de lessen in de doeltaal, dus in het Grieks of in het Latijn, in het Hebreeuws. En leerlingen kunnen op die manier op een veel natuurlijke manier de talen oppikken. En dan hoef je er in die zin geen moeite voor te doen. Corvus est avis. Habet alam et caudam pedes et dicit kra kra. Ik bedoel, het is niet dat we niet grammatica doen, maar we doen het op een natuurlijke manier. En die woorden die komen vanzelf en de grammatica komt vanzelf. Dus wat we hier vooral heel erg anders doen, is dat we taal als een taal aanbieden en niet als een puzzel. Ja, de oudheid tot leven brengen. Sowieso door de klassieke talen niet alleen maar als een puzzel te behandelen en de teksten op papier te laten, maar door de teksten ook daadwerkelijk te laten klinken en voor te dragen, nou ja, dan gaat het natuurlijk steeds meer, dan gaat het meteen leven als je de oude klanken kan horen. En als je zo'n tekst voordraagt, dan hoor je allerlei klankeffecten. Dus bijvoorbeeld als een Romein schrijft over voorbij galopperende paarden, dan hoor je in het Latijn quadrupedante putrem sonitu quadritungula campum. Dus je hoort zoals het ware in het Latijn ook voorbij galopperen. En dat zijn hele gave dingen. Nou is het heel gaaf als we het dus nu inhoudelijk hebben gelezen, om te kijken van, hé, wat heeft Ovidius nu gedaan qua klanken? Dus als je die eerste 2 nog een keertje beluistert, moet je eens kijken of je hoort welke klank dan opvalt. In quoque iunonem fugisse puerpera fertur, inque suo portasse sinu duo numina natos. De S-klank valt het meest op, dus je kunt je voorstellen dat ze een beetje die kinderen aan het sussen is. Die U's vallen op, daar zou je van kunnen zeggen dat is dat huilen van die kinderen. En dan het laatste, duo numina natos, daar zit die klank in. Dus je kan ook, dat is een soort een wijsje aan het neurie is, om ze rustig te houden. Dan in dat vers met die janke qui mai riferai cum sol gravisur retarva, zijn heel veel R'en. Mocht je niet naar Hilversum willen komen, dan zijn al onze lessen ook op afstand te volgen via een live videoverbinding. En daarnaast krijg je ook toegang tot het online materiaal, dus alle lessen nemen we ook op. Dus die kun je zo vaak als je wil, zolang je cursist bent, terugkijken. Latijn is zo groot, er is zoveel geschreven in het Latijn. Alles in Europa tussen 500 voor en bijna 1800 na Christus werd in het Latijn geschreven. Dat is zoveel informatie. En Latijn is echt de sleutel tot die enorme schat aan teksten. Dus je raakt nooit uitgeleerd. Quid est vulpes? Vulpes est... goed geoefend. Plus minus venone, vulpes. Et commodo batavice, hoe zeggen we dat in het Nederlands? Vos. Ja, een vos.
Ik heb zelf eindexamen in beide talen gedaan. En dat is voor een hele schoolse methode. Dat is niet de leesmethode zoals je dat hier bij Adisco krijgt. En dat vind ik juist het mooie van bij Adisco. Dat je in principe zonder woordenboek teksten gaat lezen. En waarbij dus steeds de moeilijkheidsgraad, ja, die neemt toe. Maar heel geleidelijk aan. Casper geeft les aan de hand van YouTube-filmpjes, verhaaltjes vertellen, verhaaltjes tekenen op het bord. Die vertellen wij dan aan elkaar in het Latijn na. We schrijven zelf een Latijnse tekst op. Ja, zoveel verschillende werkvormen en dat maakt het ook leuk en zo geweldig afwisselend. Nou, mocht je meer willen weten over ons aanbod, kijk dan op onze website www.adisco.nl. En je bent natuurlijk altijd welkom om hier een keer een kijkje te komen nemen. We leiden hier graag rond door het prachtige pand dat we hier hebben en geef je op voor een proefles.